Goedenavond allemaal, van harte welkom bij deze nieuwe uitzending van het Alzheimer Café Venray. Goedenavond alle aanwezigen hier in de zaal, we hebben een hele fijne opkomst en goede avond of goedemorgen voor jullie allemaal thuis. Het thema van vanavond is autorijden en dementie. U ziet het, ik sta hier alleen. We hebben helaas geen gastspreker kunnen ontvangen, die waren allemaal verhinderd. Maar we hebben ons heel erg goed ingelezen en laten informeren door het CBR, het Bureau voor Rijvaardigheidsbewijzen. En we hebben ons dus heel goed voorbereid. Daarnaast is het zo dat ik niet naast mijn vertrouwde collega Catherine sta. Zij is wel hier aanwezig in het café, maar heeft stemproblemen. Dus ik doe het vanavond alleen. Autorijden en dementie. Best wel een moeilijk onderwerp. Iedereen die te maken heeft met dementie, of zelf of met een naaste, die krijgt vaak ook wel te maken met het thema autorijden. En autorijden is voor ons allemaal heel erg belangrijk. Autorijden geeft ons vrijheid en die vrijheid is eigenlijk fundamenteel. Iedereen wil graag zelf zoveel mogelijk kunnen blijven doen wat hij deed. Maar voor heel veel mensen komt er een moment waarop zij zelf of hun partner denkt, oei, vooral mensen met dementie, oei, is dat eigenlijk nog wel verantwoord? Gaat het nog wel goed? En wat kun je nou doen op het moment dat je je afvraagt, kan ik nog wel autorijden? De vraag, kan en mag iemand met dementie nog autorijden? Die is eigenlijk helemaal niet zo makkelijk te beantwoorden. Je zou misschien in eerste instantie wel denken, nee, dat mag niet. Maar dat is niet helemaal waar. Iemand die de diagnose dementie heeft gekregen, is in ieder geval, daarvoor is het van belang dat hij allereerst de verzekeringsmaatschappij benadert of goed kijkt in de verzekeringspolis. Want er zijn diverse autoverzekeringen waarin staat weggeschreven, als je de diagnose dementie hebt, dan ben je niet meer verzekerd. Mocht je dus een ongeluk of schade veroorzaken, dan is dat niet meer verzekerd. Heel belangrijk om dat van tevoren dus te checken, want dat staat los van wat we dadelijk allemaal gaan vertellen. Dus eerst verzekeringsmaatschappij benaderen. En dan? Hoe gaat het dan? Wat moet je dan doen als je zelf vindt dat je nog heel goed auto kan rijden? Of als je partner dat misschien ook vindt? Of wat als je nou zelf een beetje begint te twijfelen? Nou, dan is het raadzaam om je verder te gaan laten informeren. En daarvoor heb ik een mooi helder filmpje. En ik ga het even opstarten. Dat duurt even. Heeft u de diagnose dementie gekregen? En vraagt u zich af of u nog mag rijden? U kunt uw medische situatie melden bij het CBR via een gezondheidsverklaring. Het CBR onderzoekt of u nog veilig de weg op kunt. Meestal volgt er een rijtest. Wij nemen rijtest af op basis van medische gegevens die de betrokkenen zelf aanlevert aan het CBR. De inhoudelijk behandelaar doet daar een beoordeling in en op het moment dat de regeling dat vraagt, doen wij een rijtest in de praktijk om te kijken of mensen nog op een verantwoorde wijze deel kunnen nemen aan het verkeer. Ik ben Suze in 't Veld en ik ben 63 jaar. Ik heb sinds 1,5 jaar Alzheimer. Vooraf aan de rijtest vindt ook altijd een ontvangstgesprek plaats waarin duidelijk aangegeven wordt wat de reden is van de rijtest en wat we tijdens de rijtest ook allemaal gaan beoordelen. Ja, ik vond het heel spannend, want er hing heel veel van af. Je bent zo blij als je bij je kinderen bent en iedereen nog kan bezoeken. Nou, voor ons tijdens de rijtest is het altijd wel heel belangrijk als een partner of een ander familielid meekomt tijdens de rijtest. Zeker ook in verband met de diagnose dementie. Tijdens zo'n rijtest wordt beoordeeld of je nog de taken uit kunt voeren die nodig zijn. In dit geval met dementie gaat het vooral om de cognitieve taken, het verwerken van informatie, het herkennen van situaties en uiteindelijk ook veilige en weloverwogen beslissingen kunnen nemen. Dus de rijtest is niet bedoeld om mensen van de weg af te halen. We gaan kijken, kunnen de mensen nog op een verantwoorde wijze deelnemen aan het verkeer? Dat is de insteek van de rijtest. Het is een test, ja, maar het voelt als een examen, want anders krijg je dat je papiertje niet mee hebt.
Het verschil tussen het rijexamen en de rijtest is dat bij het examen gaat het om vaardigheid. Kunnen mensen het aanleren? En bij rijgeschiktheid gaat het vooral om, kunnen mensen het nog uitvoeren? Omdat het daar ook om ervaren automobilisten gaat. De verantwoordelijkheid voor het rijbewijs ligt altijd bij betrokkenen zelf. Ik heb een vragenlijst ingevuld. Daar staat een hele lijst bij wat je wel of niet markeert. En daar staat ook Alzheimer bij. En dan kruis je dat aan. Want je moet niet met andere mensen hun leven spelen. Hè? De rijtest die we afnemen is altijd in de praktijk, in de eigen auto van betrokkenen. Het is voor de mensen vertrouwd om in eigen auto te rijden. Voor ons als deskundigen die de rijtest afnemen is het vooral belangrijk om de mensen op hun gemak te stellen. Nou, het was heel prettig. Een paar aanwijzingen en rustig. En ja, dat was echt een fijne ervaring, zeg maar. Ja, en hij coacht je dan zeg maar zo van, je moet, straks moet je voorsorteren. Moet je zelf doen, hè. Dus dan... of naar rechts of naar links. Nou, wat belangrijk is voor de rol van de familie na de rijtest is vooral ook om erover te blijven praten. Omdat betrokken natuurlijk maar een rijbewijs krijgt van een jaar. Dat is gewoon heel belangrijk. Je bent verantwoordelijk voor ook al die mensen om je heen. Als je een ongeluk maakt, dan zou ik niet overleven hoor. Dat is echt, dan stap ik niet meer in een auto. Wat ik vooral mee zou willen geven, en dat is eigenlijk meer naar de kinderen toe van betrokkenen die de rijtest afgenomen heeft, is dat het voor hun ook wel een indicatie is dat hun vader of moeder, gezien de gestelde diagnose van dementie, nog steeds op een weloverwogen en een veilige manier deel kunnen nemen aan het verkeer. Het kan zeker wat zorg wegnemen ook bij ze, omdat toch op een officiële manier is getoetst aan de hand van de diagnose of de autorijden nog verantwoord is. Ja. Nou. Ik denk dat het filmpje al heel veel zegt. Het geeft in ieder geval het proces heel duidelijk weer. Als je twijfelt of je nog kunt rijden, begin dan met het invullen van een gezondheidsverklaring. Die verklaring die wordt beoordeeld door het CBR. En zij geven eventueel aan of er wel of niet een gesprek met een arts nog plaats moet vinden. En daarna volgt dan vrijwel altijd de rijtest. Die rijtest die wordt afgenomen door het CBR ook, in je eigen auto en met alleen iemand van het CBR erbij. Dus familie en dergelijke mogen niet mee. En dat doen ze allemaal bewust, omdat ze niet willen dat de partner wordt, de persoon met dementie wordt afgeleid bijvoorbeeld of extra spanning ervaart. Die rijinstructeurs die zijn hier speciaal voor opgeleid. Dus die kijken speciaal naar, is het nog verantwoord om deze persoon, in dit geval met dementie, te laten autorijden. Dat geldt niet alleen voor dementie, er zijn ook andere gezondheidsklachten waarvoor je een rijtest af moet leggen. Maar er zit een heel wetenschappelijk onderzoek achter en er is uitgezocht dat dit de meest accurate manier is om aan te tonen of iemand met dementie nog kan autorijden. En we hebben een mevrouw bij ons vanavond. En die heeft niet zelf, maar wel ervaring met de rijtest. Haar man heeft deze afgenomen en zij wilde wel wat delen. Goedenavond, Miep. Goedenavond. Op een gegeven moment waren we met mijn man en we begonnen, kregen allerlei klachten en op een gegeven moment begonnen we te twijfelen met autorijden. Autobaanrijden ging voortreffelijk, maar zo gauw als je ergens in het dorp kwam of gewoon in gaan rijden. De rotondes op, niet harder dan 20, 30 kilometer over die rotonde heen. En we zeiden dan, is veel te gevaarlijk. Nou, op een gegeven moment heb ik gevraagd, met de kinderen erover gehad, en toen heb ik gevraagd, zullen we eens een rijtest laten doen? We hebben een oudschool gebeld, die heeft een rijtest gedaan. Oh mevrouw, die rijdt fantastisch. Er is niks aan de hand, hij moet alleen een beetje op rechts rijden en inderdaad. We zeiden tegen elkaar, dat kan niet. Dat was een autorijschool? Oh, een autorijschool. Extra rijles gegeven, om te kijken of je het goed deed. Nou, ze vond dat hij het goed deed. Ik zei tegen mijn kinderen, ik zeg die rijdt niet goed. Dus, godsdienst verklaar bij het CBR ingevuld. Hij moest de rijtest doen. Ik ben er nooit zo bang in die auto geweest als toen. Op een gegeven moment zaten we op de autobaan, ging voortreffelijk. Toen kwamen we op Leriken, maar rijd linksaf. Maar rijd rechtsaf. Rijd door, wacht, je moet omrijden. Nee, zegt hij, ik rij door. Op een gegeven moment zaten we bijna in 7. Ik zeg tegen hem, als je nou potverdorie die trekt, dan draai ik de sleutel op. Ik zeg, dan rij ik verder.
Nee, ik kan goed rijden. Weet jij de weg? Ja, ik weet de weg. Dus omgedraaid, rechts, links, rechts, links. Maar je moet hier links. Oh ja, zei hij. Bam op die rem, goed aan het been met mijn gezicht tegen. Dus hij heel rustig daar naartoe, komen bij het CBR aan. 10 minuten te laat, we moesten om 11:30 halen, 11:15 halen. Daar dus allebei al heel opgewonden en weet ik dan. Ja mevrouw, u mag niet mee. Oh, nou, doe ik ook niet, ik blijf lekker hier terug. Toen kwam hij later terug en toen zei ze tegen hem, ja meneer Kussens, u kunt wel tamelijk goed rijden, maar u kijkt niet naar rechts. Oh, doe ik dat niet? Nee, u kijkt niet naar rechts. En dat is toch wel een beetje gevaarlijk. En op de rotondes, ja, dat is toch niet zo gemakkelijk om daar doorheen te rijden. En dan bent u toch, ja maar zit u, er kan ook een fiets komen. Ja, dat is inderdaad. Nou, en op een gegeven moment dus, toen zei nou meneer Kus, het lijkt me toch beter dat wij het rijbewijs maar afpakken, zit u. Dat wij het bij innemen, zit u, want dat is toch niet zo goed. Och, nou vooruit, dan zit u, dan is het goed. En toen was het goed, hè? Toen was het goed. Ja, ja. U geeft een hele mooie illustratie van hoe dat is voor degene met dementie zelf. Hoe spannend het was om daarheen te gaan, hoeveel spanning daar al op zat, maar ook voor u. Hoe spannend het was om naast hem in de auto te zitten. Dat is het voornaamste eigenlijk. Omdat je dus in die auto zit en je ziet eigenlijk dat hij constant recht doorkijkt. Hij kijkt niet rechts, hij kijkt niet links, hij is zo gespannen met dat rijden bezig op een gegeven moment. En op de autobaan is dat geen probleem. Want ik ben er 3 dagen van hoe zijn we dan naar Heerlijk gereden. Ja. En toen ging het goed. Ja. En maar ondertussen, als je dan nog hier bent, dan denk je, ja nee, dat moeten we toch niet doen. Nee. En toen in die tussentijd heeft hij dus die diagnose van vasculaire dementie gekregen. En toen hebben we gezegd, nou, dan gaan we het niet meer doen. Dus, en eerst zei hij, ja, maar ik kan het nog goed en dit en dat. En toen zeiden we, nou, we pakken gewoon een goede groot CBR. En als daar zegt dat het niet mag, dan vindt hij het goed. Ja. Net zoals. Ja. Dank u wel voor uw voorbeeld. Ja, wat mevrouw ook heel duidelijk ook aangaf was, en dat komt vaker voor, als familie of mantelzorgers vertellen dat het beter is om het rijbewijs in te nemen, dan wordt dat niet geaccepteerd. Maar als iemand van het CBR bijvoorbeeld, of een huisarts of een geriater of wie dan ook het vertelt, dan kan het best zijn dat het door de autoriteiten wel wordt geaccepteerd. Niet altijd, maar dat kan wel helpen. Nou, wat nou als u twijfelt? Wat moet je nou doen als je zelf twijfelt? Er zijn genoeg mensen met dementie die zelf twijfelen. Kan ik wel of niet nog autorijden? En zal ik dat wel nog of niet nog doen? Nou, het is belangrijk dat je daar probeert over met elkaar in gesprek te gaan. En dan is het een goede optie om die test aan te vragen. Het is heel spannend. En ongeveer de helft van degenen die zo'n rijvaardigheidstest afnemen bij het CBR voor dementie, die zakken daarvoor. Maar de helft slaagt dus ook. En die mensen die krijgen een rijbewijs, meestal is dat voor een jaar. In heel enkele uitzonderingen is dat wat langer, maar het is meestal voor een jaar. En soms is dat onder voorwaarden. Dus dan mag iemand bijvoorbeeld alleen maar in een automaat rijden. Of iemand mag alleen maar binnen een bepaald gebied rijden. Dat is best wel lang, nog een jaar. Want in een jaar kan heel veel gebeuren. Dus ook tijdens dat jaar is het belangrijk dat je goed met elkaar in gesprek blijft daarover. Hoe gaat het nog? Hoe vind ik dat het gaat? En ik hoorde een beroemd trajectbegeleider ooit zeggen: als je naast hem zit met kromme tenen, dan is het tijd om aan de bel te trekken. En dat gaf mevrouw eigenlijk ook heel mooi aan. Als de persoon met dementie niet twijfelt en die zegt het gaat nog hartstikke goed, maar jij als naaste denkt, nou, dat zie ik niet zo zitten, dan is het best wel moeilijker om het gesprek aan te gaan. En wat je dan kan doen, straks laat ik de links nog zien, maar wat je dan eventueel kan doen om het gesprek aan te gaan, is een rijbewust test via internet. Er zijn gewoon vragen die je samen kan invullen, daar hangt verder niks aan vast, maar die geven wel aan van, goh, hoe spannend vind jij het om te rijden, met hoeveel vertrouwen rij jij eigenlijk. En daar kun je aan zien dat mensen die wellicht van tevoren al wat minder vertrouwen hadden in het autorijden, misschien ook al sneller zullen zeggen, ja, misschien moet ik het ook maar niet meer doen. Niet altijd. Er zijn altijd mensen die vol blijven houden dat ze het wel kunnen en daar kom ik straks op terug. Maar we hebben nog een mooi voorbeeld van iemand die vanavond bij ons is. Marga, en daar loop ik even naartoe, want die heeft eigenlijk best wel een goed verhaal, positief verhaal over hoe dat bij haar man ging. Marga,
Ook jouw man had dementie en reed nog wel auto in eerste instantie. Hij reed nog wel auto, maar hij reed eigenlijk nooit graag. Ik was meestal degene die het rijden deed, zeg maar. En hij ging steeds minder autorijden. En op een gegeven moment, hij kon van die dingen hebben dat op een gegeven moment vreselijk gefocust was op iets. De ene keer was het van dat hij per se wilde weten wat ook weer de pincode van zijn bankpasje was. En de andere keer was hij, ik wil weer autorijden. Maar dan kan ik niet zo goed, weet je wat, ik ga weer rijlessen nemen zodat ik ook auto kan rijden, dan hoef jij dat niet altijd te doen. En dan had ik zoiets van, oh jee, dan gaan we dat krijgen. Dus ik had zoiets van, hoe kom ik daar vanaf? Maar ik wist dat hij eigenlijk helemaal niet graag auto reed. Dus ik kon dat heel makkelijk zeggen van, ja, waarom zou je dat nou eigenlijk doen? Je vindt dat toch helemaal niet leuk? Dus, en ik vind het autorijden hartstikke leuk, dus laat het gewoon naar mij over. Nou, dat heb ik een paar keer moeten zeggen. Want toen had ik iets van, ja, je hebt eigenlijk wel gelijk, ik vind het helemaal niet leuk. Dus, nou, het is goed zo dat jij dat doet. Dus, ja, toen was het oké. Toen was het oké, ja. En je had ook nog een mooi voorbeeld van wat mensen soms kunnen doen als het niet oké is en de partner blijft volhouden dat hij graag wil autorijden. Dat heb ik uit een boek. Ik ben van het lezen, dus ik ben heel veel gaan lezen toen mijn man dementie kreeg. En dat is een mooi boek, dat is De Dag Door met Dementie. Nou, dat is een heel mooi boek waar uitgelegd wordt wat dementie is en wat je allemaal tegen kunt komen. Maar er was op een gegeven moment ook, het gaat over creativiteit en het ging ook over autorijden. Een man die raakt zijn rijbewijs kwijt, maar die wilde toch met alle geweld blijven rijden. En zijn vrouw die reed niet graag in die grote auto van die man. En de oplossing was dan dat zijn vrouw een klein roze autootje zou moeten kopen, want daar wilde die man helemaal niet in rijden. Een grote sterke man die wilde niet in een roze autootje rijden. Dus dat was een beetje de tip van... En toen reed hij niet meer. Ja. De reden waarom ik daarnaar vraag, het is een mooi bruggetje naar het vervolg van deze avond. Dankjewel Marga voor je bijdrage. Want wat doe je nou inderdaad als je partner vol blijft houden dat hij wel kan rijden, hij of zij, en dat jij denkt dit is echt niet meer verantwoord. Mensen worden heel creatief. Ik heb voorbeelden gehoord van banden leeg laten lopen, zodat de auto het niet meer deed. Autosleutels verstoppen, maar dan zie je vaak als je dat doet dat degene met dementie in paniek raakt omdat hij de sleutels niet kan vinden, dus dat is ook niet fijn. Het helpt soms om de auto ergens anders te parkeren, zodat ze hem niet zien. Want als hij steeds maar voor de deur staat, dan blijft hij in beeld. Maar ik vond dit ook wel een creatieve oplossing. Inruilen voor een andere auto werd serieus ook als optie genoemd. Omdat de auto dan anders is en het lastiger is voor degene met dementie om te rijden. Maar eigenlijk is dat natuurlijk helemaal niet, voor niemand niet, wat we willen doen. Eigenlijk willen we gewoon samen in gesprek en goed overleg dat doen. Want we willen natuurlijk heel graag dat degene met dementie ook zijn waarde blijft voelen en behouden. Nou, er zijn meer mensen die daarmee geworsteld hebben. En daarom laat ik even het volgende filmpje zien. Wat precies het dilemma hierin is toch dat je moet kiezen tussen iemand iets afnemen, weer iets aantonen van dat kan je niet. En het andere dilemma is gaan voor veiligheid. En daar zat echt een spanningsveld tussen. Wanneer merk je dat het eigenlijk niet meer kan dat je naast de met dementie auto rijdt? Hoe maak je de juiste inschatting? Ik merkte dat het autorijden niet meer ging als ik bij hem in de auto zat. En hij ging vragen stellen, moeten we nou rechts of linksaf? Dus dat hij de weg ook niet meer goed wist. En als we naar de snelweg gingen en we moesten invoegen, dat hij dat vaak of te vroeg al deed, of veel te laat. Dat we bijna aan het einde van de rit waren. En dat hij dan in één keer naar links schoot. En dat vond ik erg gevaarlijk. Daar schrok ik van. Dus ik ben toen met mijn zoon gaan overleggen van wat moet ik ermee? Want ik denk dat je vader niet meer zo goed rijdt.
En hij zei, ja mam, maar jij let misschien ook wel te veel overal op. Dat was toch wel het eerste antwoord wat ik kreeg. Want het blijft natuurlijk toch zijn vader, zo simpel is dat. Dus, en dan is het moeilijk inschatten van wat moet je daarmee? Ga je ermee verder? Moet je iemand bespreken of wat dan ook? Ik vond dat heel moeilijk. Dus ik heb er ook best wel nog wel een tijdje aangezien, moet ik heel eerlijk zeggen. Was toch de momenten dat ik ernaast zat en dat ik dacht van, god, dat hij dat niet ziet. Of kijk hem nou eens die goten rijden. Of joh, waarom zit er zo'n kras op de auto? Nou, dan kreeg je allemaal antwoorden als van, ja, dat komt omdat jij er zo rechts naast zit, dan zie jij het beter. Maar dat gaat helemaal goed en vertrouw me nou maar, ik rij al zo voor jouw auto. En ik heb nog nooit een aanrijding veroorzaakt, dus nu ook niet. Dat waren zo de eerste signalen dat ik dacht van, oh jee, dat autorijden. Wat nu? Mijn inschatting, of ik denk dat het nog kon, dat is ontzettend lastig. Nou ja, sowieso omdat ik eigenlijk ook eigenlijk wil ik er niks mee te maken hebben. Ik wilde gewoon dat mijn moeder kon blijven rijden. En ik wilde eigenlijk niet horen dat het niet zou kunnen. Terwijl ik natuurlijk wel weet dat het speelt. Maar het is echt heel moeilijk, omdat de ene keer is ze ook veel beter dan de andere keer. En wat ook speelt, is dat het in de loop van de maanden duurt. Het is dus niet zo dat je nu denkt, hoe gaat het? Maar nou, dan zakt het weer af en dan is het weer een paar weken later. En dan ben je weer met andere dingen bezig. En dan ben je zo'n half jaar verder en dan komt dat onderwerp weer terug. Dus bij mijn moeder, haar achteruitgang ging toch natuurlijk heel langzaam. En dat maakte dat, dit onderwerp heeft misschien wel 3 jaar gespeeld met de autorijden. Vanaf het moment dat je je eerste vraagtekens ging zetten tot het moment dat ze niet meer mocht rijden. Nou, dan kom je eigenlijk op punten dat mijn zussen zeggen van, nou, nu kan het echt niet meer. Terwijl ik denk van, ja, ik denk ook dat ze heel voorzichtig is. Mijn moeder wist echt heel goed dat autorijden een verantwoordelijkheid was. Ja, dus ik had zelf het idee van, ja, gewoon de ritjes in de eigen dorp, dat gaat nog wel. Hij weet wel dat hij ziek is, maar hij heeft dan niet door dat het zijn beoordelingsvermogen beïnvloedt. Dus dat hij dan aan de verkeerde kant van de weg rijdt, dat moet ik hem dan zeggen. En dan schrikt hij ook wel, of dan schrok hij er ook wel van. Maar dan zei hij, ja, maar dat komt, ik was even afgeleid. Of de lijnen lopen zo raar hier. Hij had altijd wel een smoes waarom hij zelf vond dat hij het wel kon. Maar in feite natuurlijk heel gevaarlijk werd. Ja, in het begin dat papa dan met die smoesjes kwam, tijdens het autorijden, dan wil je daar nog wel in meegaan. Dat je eigenlijk stiekem hoopt dat hij gelijk heeft, dat het inderdaad iets incidenteels is. Maar ja, hoe verder in de tijd je komt, hoe meer je ervan overtuigd bent dat het echt smoesjes zijn. Dat hij gewoon een gevaar op de weg is. En dan wil je daar niet meer in meegaan. Op een zeker moment is het niet meer verantwoord dat je naaste met dementie nog auto rijdt. En dan kan het best ingewikkeld zijn om ervoor te zorgen dat je naaste niet meer achter het stuur stapt. Wat ik lastig vond dat mijn vader nog auto reed, is dat ik eerder het gevoel had dan mijn moeder dat het niet meer verantwoord was, dat hij de weg op ging. Dat vond ik het lastigste daaraan. Je neemt hem toch een heel stuk vrijheid af en mijn moeder was daar nog niet aan toe om dat zo hard uit te spreken. En ik had dat gevoel al veel eerder. Ja, mijn moeder gaf me wel gelijk, die zag dat ook in, maar ze vond dat lastig. En ze bleef ook heel erg van dat het alleen voor mijn vader dan een probleem zou zijn als er iets zou gebeuren.
Terwijl ik ook zoiets had van, ja, maar straks rijdt hij iemand anders aan. Of dan ben je eigenlijk ook een beetje mede verantwoordelijk. En er is ook toen een punt gekomen dat ik dacht van, ja, als mijn vader dat nog niet af wil nemen, dan zeg ik wel dat mijn kinderen niet meer in de auto mee mogen. Dus dat heb ik toen wel uitgesproken, dat mijn vader niet met mijn kinderen in de auto mocht. Ja, op dat moment ben je meer moeder voor je eigen kinderen en is hun belang groter dan de tere ziel van je ouders op dat moment. Ja, dat is dan heel hard, maar dat is dan even niet anders. Het is wel heel raar als je zoiets moet zeggen tegen je vader, dat hij niet meer mag autorijden, omdat omdat hij altijd de slimste was en de wijste. En dan zijn de rollen ineens omgedraaid. Dan moet jij die beslissing nemen. En dan behandel je je vader eigenlijk als een kind. Ja. Hoe ik ermee omging, dat hij vond dat hij het nog wel kon en ik niet. Dan kom je in een soort dilemma terecht. Hè? Wat gaan we nu doen? En toen ben ik smoesen gaan bedenken. Allerlei smoesen. De autostand staat nu goed. Laat mij mijn auto rijden, anders moeten we al die spiegels weer verzetten. Wat maakte het dat ik smoesen ging bedenken? Zat hem toch in dat je hem niet... Ja, er was al zoveel gaande. Er was al zoveel wat niet meer kon. Je liet hem al niet meer koken. Je liet hem al niet meer dingen doen. Ja, dus er was al zoveel wat hij al niet meer kon en niet meer deed. En je pakt toch iets van hem af. Autorijden is wel, dan ben je nog wat. Hè? Je wordt ook gelijk afhankelijk als je niet meer zelf auto kan rijden. Dan moet je wel leunen weer op een ander. En dan ben je nog wel autonoom. Ja, hoe zeg je? Ja, dat kan je dan nog. Je pakt iets af. Je ziet gewoon aan je partner dat die daar heel veel last mee heeft. Dus daarom ga je het toch proberen om via die smoesjes je doel te bereiken. En aan de andere kant wil je ook niet het conflict aan. Want dan ga je samen uit en dan zeg je dan ga je het conflict aan dan kom je in smoesjes terecht, want anders krijg je ruzie. En dat is ook leuk als je een avondje uitgaat samen. Dus dat wil je ook niet. Dus het is altijd zo'n beetje zo'n tweestrijd. En ik moet ook heel eerlijk zeggen dat ik 1 keer in de week had die koor in Den Haag. En dan dacht ik van nou, weet je, ga toch maar. Want anders was ik mijn ene avond vrij kwijt. En dat heb ik toch een beetje zo gedaan. En toen kreeg ik daar weer, toen kwam ik toch weer in conflict. Ook met dat Floor zei, ja mam, dan kun je het wel goed vinden dat hij alleen rijdt. Maar hij kan ook andere mensen iets aandoen. Daar moet je echt iets aan doen. Soms lukt het om het binnen de familie op te lossen dat je naaste met dementie niet meer auto rijdt. En soms is er hulp van buitenaf. De neuroloog die gaf dus op schrift naar die onderzoeken dat het beter was dat hij niet meer in de auto kwam. En als hij dat niet vertrouwde of niet geloofde, dan moest hij opnieuw bij het CBR een rijtest afleggen. Maar voor mij was het een bevestiging dat ik het toch wel goed gezien had. Dus ik heb hem gewoon niet in die auto meer laten rijden. En daar ging hij wel mee akkoord. Dat hij er niet meer in mocht, maar hij bleef wel zeuren dat hij toch wilde rijden. Want wie ben jij om tegen mij te zeggen dat ik niet in die auto mag? Ik zeg, ja, maar dan zei ik, maar dan heeft die neuroloog, het is niet beter. Ja, maar ik kan auto rijden en ik heb mijn rijbewijs en het is me niet afgenomen. Nee, dat klopte. Het was hem ook niet afgenomen. Maar het advies was dat hij uit de auto moest blijven. Nou, toen heb ik toch, omdat hij aan de gang bleef, hebben we de test aangevraagd bij het CBR. Hij heeft die rij dus afgelegd. Hij dacht dat hij zou slagen. Maar dat is niet gebeurd. Hij is gigantisch gezakt. Maar ja, toen kwam hij thuis en zei ik, hoe is het gegaan? Hij zei, ja, het is best goed gegaan. Alleen die examinator, die vond van niet. Dus, maar ja, dat wil het genoeg zeggen. Als CBR zegt dat het niet gaat, dan gaat het natuurlijk niet.
Nou, vanaf die dag heeft hij er ook niet meer om gevraagd. Hij heeft het helemaal stilgezwegen. Hij praat niet meer over het rijbewijs. Hij praat niet meer dat hij wil rijden. Helemaal niet. Nou, ik denk dat we gered waren doordat mijn moeder, omdat ze MS heeft, moest ze een rijtest doen. En toen ze dus, het bleek, mijn moeder heeft die rijtest gedaan en het bleek dat ze echt heel slecht reed. En ik was erbij dat ze uit die auto kwam bij die rijexaminator. En dan zie je dus echt iemand die echt kleiner geworden is en gebogen en met rode ogen. En dat ze het echt niet begreep waarom ze gezakt was. En het lag aan die examinator en niet aan mijn moeder. En ja, het is gewoon heel pijnlijk om te zien dat ze geconfronteerd wordt met iets wat ze dus blijkbaar niet meer kan. En wat gewoon heel veel pijn doet voor haar. Nou, ik heb daarna het rapportje gelezen. Het rapportje was echt heel vernietigend. Dus ik moet eerlijk zeggen dat ik er ontzettend van schrok. En dat ik dus echt dacht van ja, ik heb dat niet goed ingeschat. En mijn zussen hadden dat wel beter ingeschat. Die hadden dat eerder gezien. En ik heb echt gedacht, nou, het is gewoon een geluk dat er nooit een ongeluk is gebeurd. Ja. Dat was heel helder, denk ik, hè? Het dilemma wat er speelt bij mensen met dementie zelf, bij mensen de naasten. En hoe kun je dat nou onderling goed oplossen? En er is helaas niet één goede oplossing voor. Heel even kort, omwille van de tijd, hoe zit dat nou ook alweer met die gezondheidsverklaring? Op het moment dat je 75 jaar wordt, moet je je rijbewijs verlengen, dan moet je een gezondheidsverklaring invullen. Krijg je de diagnose dementie voordat je 75 jaar bent, dan weet het CBR dat niet. En dan is het aan jouzelf om die in te vullen. Dat is al best wel lastig. Hou goed in de gaten wat ik in het begin van deze avond zei. Let op de verzekering. Want als jij niks laat weten, wordt je rijbewijs niet ingenomen. Maar het kan wel zijn dat je niet verzekerd bent. Als je de gezondheidsverklaring invult, dan volgt er dat wordt beoordeeld door het CBR. Dan volgt er een advies, meestal om met een arts of een specialist te praten. En vervolgens komt de rijtest. En daar komt een score uit. En die score bepaalt of je wel of niet nog een jaar mag rijden. Die test is eenmalig. Die kan niet opnieuw gedaan worden. Dus eenmaal het rijbewijs ongeldig is ongeldig. Heb je het rijbewijs voor een jaar, dan moet je na een jaar weer opnieuw de test doen. Wat lastig is daarbij, is dat voor mensen met dementie het rijbewijs wordt niet afgenomen. Dus mensen hebben het nog en dat is heel het kaartje, zeg maar. En dat is heel verwarrend. Dus je kunt het opsturen naar het CBR als dat werkt. Maar goed, dat werkt natuurlijk niet voor iedereen. Aangetekend dan wel. Maar dat is wel iets wat het heel erg moeilijk maakt. Nou zei straks iemand voor de uitzending tegen mij, maar moet niet iedereen met dementie gewoon niet meer willen rijden? Want dat kan helemaal niet meer als je dementie hebt. En hoe kan het dan dus dat er toch mensen slagen voor die test en nog een jaar lang mogen rijden? Dat komt omdat elke vorm van dementie anders is. Ieder mens is natuurlijk anders. En bijvoorbeeld als je verdwaalt, wil niet zeggen dat je niet kunt rijden. Het kan best zijn dat je heel goed de weg in kan schatten en verkeerssituaties in kan schatten. En heel erg goed daarop kan anticiperen, maar dat je de weg even niet kan vinden. En daar is het CBR dus voor. Nu zei ik, als je de diagnose dementie hebt en je slaagt voor die test, dan mag je nog een jaar lang rijden. Dat geldt niet zakelijk. Dus op het moment dat jij voor je werk ergens heen rijdt of je hebt een eigen bedrijfje en je rijdt gewoon lekker rond naar klanten bijvoorbeeld en je krijgt de diagnose dementie, maar je kunt nog heel goed rijden, ook al slaag je voor de test, zakelijk mag je niet meer rijden. En daar is een reden voor. Er wordt dus gezegd, privé mag je naar Spanje rijden en zakelijk mag je niet van hier naar Marseilles rijden, ik noem maar even wat. Dat komt omdat als je privé rijdt, dan is het zo dat je zelf het tijdstip kunt bepalen, de weg kunt bepalen, de snelheid kunt bepalen. Nou niet de snelheid op de weg, maar
Hoe lang je erover wil doen bijvoorbeeld. En als je zakelijk rijdt, dan is dat vaak van hele andere factoren afhankelijk. En het CBR heeft bepaald dat dat meer risico met zich meebrengt. Maar het is wel belangrijk om te weten, je mag per direct niet meer zakelijk rijden. Nou, volgens mij zijn we best uitgebreid geweest. Ik hoop dat we heel goed hebben toe kunnen lichten hoe moeilijk het is. Het klinkt allemaal heel eenvoudig. Oh, een diagnose dementie, dan kan je niet meer rijden of je mag nog wel rijden. Of in de praktijk is het heel anders. Er zit een hele aanloop naar de dementie toe. Waarin mensen, dat gaf Miep al vanavond goed aan, waarin mensen al het gevoel krijgen dat gaat eigenlijk helemaal niet lekker. Maar dan is er misschien nog niet eens een diagnose. Zit al niet meer zo lekker naast je partner in de auto. Ja, wat moet je dan wel niet? Het is allemaal niet zo makkelijk als dat het lijkt. En bovendien is elke situatie uniek. Wij hopen dat we u wel een stukje op weg hebben kunnen helpen met de informatie. Alle informatie was van het CBR, dus ik heb het niet verzonnen. Je kunt het allemaal nalezen ook. Ik heb een aantal links hier neergezet. Die kunt u eventueel opschrijven. Kunt u thuis nog nakijken of voor de kijkers thuis. En wij hopen dat iedereen veilig op de weg blijft. Voor vanavond wil ik jullie allemaal hartelijk danken voor de aandacht. Ook de mensen hier in de zaal. Het was heel leuk om het wat interactiever te doen. Onze volgende uitzending. Maandag 14 oktober. Dan hebben we een filmavond. We gaan dan een film uitzenden. Hier kijken met z'n allen rondom het thema dementie. En daarna gaan we met z'n allen daarover in gesprek. Wij nodigen u van harte uit om hier in het café aanwezig te zijn. En ik heb nog iets heel leuks en dat wil ik toch eventjes op camera doen. De Venraidse Oldtimer Toertocht heeft ons gekozen als het goede doel. En hebben ons een cheque overhandigd van €300, waarvoor wij heel erg dankbaar zijn. Dus namens het Alzheimer Café Venray, dank u wel. Dankjewel, Henk en Paul. Dankjewel allemaal en fijne thuiscontact.